boogschieten, ja, dat is toch wel een aparte sport en net zo vreselijk bekend in Friesland. Hoe kan dat nou? Ja, dat vregen wij soms eigenlijk al. Het is altijd een beetje apart, want bij de meeste bijeenkomsten en evenementen is boogschieten meestal wel echt de populaire sport, zeg maar. Alleen nog, ja, in Nederland heb je echt voetbal. Wat probeer je hem dan aan te doen dat het boogschieten een beetje beter in de kijker komt? Promotie en dat wordt minder in de handboogsport, valt dus wel op. Ja, klopt. Wij gaan kijken naar je website, daar hebben we flink wat aandacht om besteed. En we gaan de clubshirts in de water, we hebben wat promotiemateriaal, we stimuleren, we doen zo vol mogelijk dingen mee. En training en begeleiding, hè? Wat trainingen, dat is echt vrij speciaal, dat wordt echt net heel veel dingen. Is dat boogschieten dan ook prijzig, dat mensen of band of jongeren dat erop opdrukken? Nee, het is een lachertje bij was betaald bij een hoorvereniging. Als je jeugdlid bent, dat is tot en met die 18e jaar, betaalt €80 per jaar. Vooruit voor de as, maar de handel. De langste handelsroute van de wereld, tussen Venwolden en Samar.